genoeg ruimte. We krijgen druk. Ja, Kist het nog aan? dat gaat nog krijg zo'n beetje zo wat. Het seizoen is weer begonnen. Dat is geweldig. De meesten zijn altijd mooi goed op het skik. Vooral in maart en iedereen die is de eerste en de winter wel beu. Dus die willen wel even uit. Nee, ik ben blij dat we weer los kunnen dan. Ja. Maar even zeggen erin de komst te krijgen. Hoe de cameraman hoe wil, dat moet ik net. Ja, we hier Gouden Plakje is het bedrijf en daar hebben we groepsaccommodatie, camping, bootje verhuur en wat glampingtenten. En dat is het bedrijf en dit zit er, nou ja, we doen het maar de familie, dat zit een beetje los van, maar het is wel wat verweven in elkaar. Alleen dat is een gemeentelijk pontje, dus wij beheren hem als familie zijnde. Nou, hoi hè? Ja, ontzettend. Jo, hoi hoi. Nou, dit pontje is van 2000 in de vaart. En daarvoor heb ik nog uit de meem gaan met de roeiboot. En wie het eigenlijk al een veer, want dan doen ze de fietsen erbij in. Ja, en vooral in huid dat eigenlijk ons idee, want daar het ding, ja. Goedemiddag. Dat zijn de gezellige dingen. Ja, je een beetje onderweg bent en een verhaaltje met de meesten, dan dat docht wat. Maar hij werd er helemaal vol van, dus dat is echt zijn ding. Ja. Ja. Als die pieper maar ging, dan wist hij net hoe snel hij hierheen moest. Maar en hij is toen verstoord en toen is het auto genomen. Ja, nou tussen trok ik wel her. Nou daarvoor in die jaren ik wel. Ja, we op een gegeven moment bijna 90, dus dan koerde er net saai heel veel. Maar ja, maar zo'n beetje bij beetje dan neem je het door samen met mijn oudste broer, die dacht vaart wel een soort pond. En hij is hetzelfde virus als die heid. Ik zag gretig. Nou, dat kan ik nog net helemaal zeggen. Maar het is wel, ja goed, je bent wel, nou, je probeert je wel op een leuke manier mensen oer te zetten. Nou, dat was hem maar weer. Ja, nou, een lekker bakje maar niet warken. Het beste hè? Hoi hoi. Komt het dan altijd goed uit? Dat de mensen bellen? Net altijd. Net altijd. Nee, soms dan heeft ze een krijgen in een putje of zo. En ja, dan moet altijd wel even normaal aanpassen worden. Dus dit gaat dan altijd wel voor wat dat betreft. Ja, toch wel. Ja. Ja, je kan net, je kan meestal wel 4 minuutjes wachten, maar dan begin je wel heel vaak op die bel te drukken. Dat zit er ook wel, ja. Ja. Zie je mooi bij een wat Jilt opschreeuwen in het grote boek. Oh jawel, ja. Wat hij is die tasje van Oh hé, nou, dat is ook wel wat. Alles die ook even tekenen. Nee, maar dat komt helemaal goed. Ja, hier kom je wel eens vaker toch? No? Hij komt hier wel eens vaker. Even een rondje oude geersa en dan weer Bram heen. Ja. We hebben juist een aardige gies gemaakt, dus nou even wat kwaad en maar buurs leeft niet. Nou, jonge golden toch? Ja, daarom ja. Daarom. Dit is zo'n mooi rondje altijd. Geweldig. Ja. Maar joh, wie in Jilt heeft vierten? Komt dat erop? Tuurlijk. Nou, ik heb mijn tas gevierd, dat heb ik al niet. Ik zei, maar ik zei hem los, ik denk wel makkelijk even. Neem ik een 1240 mooi. Ja. Zo wel iets duurder wezen dan voor hier. Nou, dan hier is de Safari in je 50. Nou, dat is Ongelooflijk hè? ja, joh, ja. Maar goed, al buurman van u, dus we kunnen hem op een pof. Hoi. Nou, Wat horen het even? Ik kroot even op in het boek. En alles komen. Oh, ja, de wand betaald. Nou, snel nog terug. Hoi, hoi. Vrouw in april alle dagen. Ja. In maart aan weekends. Het is net een hele afwisselende route hè? Zo'n onwisselende route. Nee, het is wel heen en weer hè? Ja. Ja. Maar dat verveelt nooit? Nou, als het 10 uur eigenlijk kort doorst hoor, ja, dan krijg je er het heen en weer van ja. Maar zo nou en dan net, nee, want de rest even, ja, de praatjes ben wel vrij kwaad, maar ik vond het wel leuk. Ja, ben je er klaar voor? Gaan we weer.